Goedemorgen lieve mensen, even een berichtje van mij. Ik zit hier heerlijk op te laden in de zon. En dat zou je iedere dag even 15 minuten moeten doen. Dat is echt, daar word je gewoon heel sterk en krachtig van. Tenminste, ik wel. Heerlijk zonne-energie. En als je dat elke dag doet, dan voel je je zoveel sterker met alles. En net wat ik zeg, kijk ik omhoog en denk, oké, er gaat er weer een vliegtuig. Weet je hoeveel vliegtuigen er op dit moment steeds gaan? Dan denk ik bij mezelf, het corona-verhaal en we moeten met z'n allen binnen blijven en dit en dat. Dan kijk ik omhoog en er wordt weer enorm veel gevlogen. Hoe bizar is dat? Maar goed, ik focus me heerlijk op het positieve. En dat is in de zon zitten. Elke dag dingen doen waar ik blij van word. Vandaag en morgen pas ik heerlijk op de kleintjes. Daar word ik ook heel erg blij van. Dus focus op het positieve. Ook al is het soms lastig. En ook al zie je mensen omvallen op dit moment. Mensen reageren raar. Maar het komt gewoon als je niet in balans bent met jezelf. Dan blijven sommige mensen om zich heen slaan. En het is natuurlijk heel makkelijk om een ander de schuld te geven. Terwijl je gewoon met jezelf aan de slag moet gaan. Nou, heb jij zoiets van, nou, ik wil graag met mezelf aan de slag. Ik zit niet lekker in mijn vel. Ik wil toch dat mijn leven vanaf nu anders gaat zijn. Dan pas kan ik je helpen. En dan help ik je graag om jouw leven gewoon fijner te maken. Zodat je weer kan genieten van de kleine dingen in het leven. En dat je ook bij jezelf blijft. Want dat is de allerbelangrijkste boodschap op dit moment. Bij jezelf blijven. Want dat doen maar heel weinig mensen. Heel veel mensen laten zich toch beïnvloeden door wat hun werkgever vindt. Wat de televisie vertelt. Heel veel mensen worden gebrainwashed door de omgeving. Nou is de kunst om ondanks alles gewoon bij jezelf te blijven. In je eigen kracht te blijven staan. En dan kan je ook genieten van de natuur, van de zon, van de bloemen. Ik heb net heerlijk even mijn tuin gesproeid. Graszaad geplant, laten planten. Dus ik ben heel benieuwd wat eruit gaat komen. En dan straks weer heerlijk genieten van de kleintjes. Even lekker wandelen. En ik wens jullie vanaf deze plek een hele fijne dag. En voel je dat je echt met jezelf aan de slag wil. Dat je verandering wil in je leven. Dat je blijer en vrolijker en positief in het leven staat. Dat je nooit een masker meer op te doen. Maar dat de lach ook altijd oprecht is die je laat zien. Dan ben je bij mij aan het juiste adres. Ik kom ook bij je op locatie. En je kan bij mij in de praktijkruimte komen in uw Vennep. Alle behandelingen worden geheel of gedeeltelijk vergoed door de verzekering. Nou, dat is wel interessant om even nog erbij te noemen. Ik wens u een hele liefdevolle dag. Keep up the good feeling. En see jullie snel. Bye bye.